jovel verliefd op die pikzwarte rooie, met een slag in haar haar en ze speelt harmonica, draagt een broek met tweeën pepen. En waarom draagt die meid een broek met tweeën pepen? Omdat ze zulke lekkere dunne beentjes had. En met de hein in de tas en een stuk in de kloten, in café op de markt vindt ze echt dolle pret, kent ze oeren die bezoeken. Ik ben zo jovel verliefd op de pikzwarte rooie, maar ik schaam me niet voor, ik heb de leeftijd ervoor, geen mens die me stoort. En met de hein in de tas, en een stuk in de kloten, in café op de markt vindt ze echt dolle pret, kent ze oeren die bezoeken. Hey, lekkere rooie, zou ze met me willen?